Friesland Campina is on het uitbreidjen. En bij de productielocatie van het Siers in Gerkeskleester gaat het om 2 projecten. Er wordt hier geïnvesteerd in een nieuwe melkontvangst en we beginnen onze wijopslag uitbreiden. Daar zijn ze nu mee bezig met de voorbereidende werkzaamheden om ruimte te maken. En dan gaan we begin volgend jaar starten met de werkzaamheden voor de nieuwe melkontvangst. Nou, op een melkontvangst ontvangen wij de vrachtauto's en de RMO's, dat heet rijdende melkontvangst, die uiteindelijk de melk ophellen bij de boeren en het bij ons brengen. Een van die projecten is dus het verbeteren van wei. Wei is een bijproduct van het Siers. Het komt vooral voor in poppen- en sportfeeding en zit heeg in eiwitten. Aan de andere kant geven wij ook hoogwaardige de kwaliteit wei aanleveren, omdat we daar mooie ingrediënten uit maken kunnen in Borculo en hoogwaardige kwaliteit ook voor kindervoeding, die voor kindervoeding geschikt is. Als je zien kan, dan ben we nu ruimte aan het maken en in januari start het bouwwerkzaamheden en is het eerste deel van het project is klaar eind van het jaar, dus dat begin 2026 en het tweede deel medio 2026. Ze worden tegelijk uitgevoerd, maar goed, het ene project is iets groter, dus het had iets langer doorlooptijd.